Welkom bij alweer de tweede aflevering van dit seizoen RTVP live sessies vanuit de oefenbunker in Landgraaf. Alweer zonder Anouk. Ze is nog steeds ziek, maar de volgende keer is ze er vast en zeker gewoon weer bij. Vandaag hebben we een oude bekende hier op het podium staan, Robert Duif. Hij zat er in het allereerste seizoen van de RTVP live sessies, toen vanuit het Cultuurhuis in Heerlen. En nu, zoveel jaar later, 4 om precies te zijn, is hij weer hier. We gaan straks met hem praten, maar we gaan eerst kijken naar zijn optreden. Got a mouth full of words. No, they don't mean a thing. I keep preaching at a choir, but they don't listen to what I had to sing. Oh, yesterday I was clever, wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. I've got a bag full of dreams, and I know fulfilled. Oh, and talking to you, my friend, well, it feels like clapping with one hand. Oh, yesterday I was clever, wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself, alright. Prepared to die anytime. Oh, yesterday I was clever, wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. If my tears were diamonds, well, I would be a rich man right now. I could cry you a river, but I'm afraid the whole world would drown. Oh, yesterday I was clever, change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. Oh, I've gotta change myself. Nobody else. I've gotta change myself. Oh, nobody else. Oh, yesterday I was clever, wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. Oh, change myself. Nobody else. I've got to change myself. Nobody else. All right. Yesterday I was clever, wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. Oh, I've got to change myself. I said nobody else. I've got to change myself. I said nobody else. Oh, yesterday I was clever, wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. Oh, I've got to change myself. You gotta change, baby, you gotta change yourself. I've got to change myself. I said nobody else. Oh, yesterday I was clever, and I wanna change the world, but today I'm wise, I'm gonna change myself. Thank you. Well, Mama told me you're never gonna live twice.
second chance in life. And if you really want to learn to live, my boy, you better learn how to give. Well, I keep falling off the wagon, right under the wheels again. Well, life can be hard if you gotta drink Johnny Walker Red. Well, I'll tell you some sweet stories. But remember, sir, next day you open up a bottle of some Irish gold instead. Well, life can be hard, but you never may give up. Well, you never may give up on it. Well, I keep falling off the wagon, right on the wheels again. Well, I keep falling off the wagon, right under the wheels again. All right. Try to jump on that running train, but I'm falling on the tracks. Well, I bought myself a one-way ticket where the grass is green and the girls are pretty. Well, I don't know what your problem is. Say the good Lord of me. Well, I keep falling off the wagon, right on the wheels again. Well, I keep falling off the wagon, right under the wheels again. Well, I keep falling off the wagon, right under the wheels again. Well, I keep falling off the wagon, right under the wheels again. Thank you. Andreas Philippe, de voorzitter van de Oefenbunker, van de stichting Oefenbunker Live. Proficiat met 40 jaar Oefenbunker. Ja, dankjewel. Ja, hoe voelt dat? Ja, als iemand die jarig is en 40 jaar is toch wel een behoorlijke prestatie. Voor een instituut, zal ik het haast willen noemen, dat bij het begin vanuit jongerenwerk geïnitieerd door de wethouder werd gezegd, na een jaartje is het wel weer dicht. Ja. Dus dat vind ik 40 jaar een mooie prestatie. Ja, een hele mooie prestatie. Je zegt jongerenwerker. Het is een poppodium, poppodium de Oefenbunker, er zijn oefenruimtes, maar het is niet alleen muziek, het heeft ook een hele sociale functie. Er zitten geen jongerenwerkers meer, maar er is toch nog wel een raakvlak met dat wereldje, of niet? Nou, in die zin dat niet meer officieel is. Vroeger was het begonnen als jongerenwerk en was muziek het middel om jongeren bezig te houden, van de straat te houden, met elkaar samen te laten spelen, werken, om het poppodium uiteindelijk te exploiteren. En naar de hand zijn we eigenlijk meer het poppodium geworden en bieden we kansen aan vrijwilligers die hier hun vrije tijd willen besteden. In dit geval misschien niet vrijwilligerswerk in een zorgcentrum willen gaan doen, maar gewoon met muziek bezig willen zijn, een podium willen installeren, achter de bar willen staan en juist die muziekbeleving willen ervaren. Ja. En de vrijwilligers zijn heel gemeleerd. Het kunnen hele jonge vrijwilligers zijn of ouderen zijn die gewoon iets met popmuziek hebben. En daarnaast zijn we vooral gericht op een stukje talentontwikkeling. Vanuit de Oefenbunker zijn we betrokken bij de Stichting Talentontwikkeling Parkse Popstad. En brengen wij eigenlijk jongeren tussen de 12 en 18 bij elkaar om in bandjes te spelen en elders op te treden. Onder andere ook in de Oefenbunker. Ja, dat is wel heel leuk, want we hebben in deze reeks die we nu uitzenden straks ook een band die ook 40 jaar oud is. Oh, oké. Plastic Personality. Ja. En die zijn ook hier ooit begonnen. Ja. Dus het is echt van jong tot oud. Het is echt van jong tot oud. We hebben, laten we zeggen, van iemand die nog op school zit, tot iemand die huisarts is. En ook alle soorten en lagen van de bevolking zijn hier eigenlijk vertegenwoordigd. Ja, hoe lang ben jij al zelf bij de Oefenbunker betrokken? Ik begon ook als muzikant hier. Ik denk 87, 88 ergens. Ben ik begonnen, heel precies weet ik het niet meer. Ik denk 87. En ergens in de jaren 90 ben ik bij het bestuur gekomen. En sinds 2013 ben ik voorzitter van de stichting.
Oké. Wat zijn jouw mooiste herinneringen hier aan dit gebouw en wat zich hier heeft afgespeeld? Is er iets specifieks waarvan je zegt van dat was typisch op en top oefenbunker? Op en top. Nou, laat ik zo zeggen. Op en top is eigenlijk altijd geweest als de oefenbunker bedreigd werd door bijna-sluiting. En een van de allereerste dingen waar ik toen mee te maken had, was dat inderdaad de oefenbunker dreigde zijn deuren te moeten sluiten, gemeentegedoe, weet ik veel. En toen hebben we een drummersactie opgezet. En dan hebben we van hier tot aan het gemeentehuis overal drummers gepositioneerd. Ik weet niet, 20, 30 drummers hebben eraan meegedaan. En natuurlijk in de straat, op straat gewoon gedrumd. En dat maakt natuurlijk een hoop lawaai. En dat krijg je terug in de wijk als je hier die repetitiefaciliteiten zou sluiten. Ja. En uiteindelijk heeft het gewerkt, want we zijn er nog steeds. Oké. Ja. En jullie zijn er ook nog heel lang? Dat hopen we wel. Ja. Dat hopen we wel, want we hebben nu een hele professionaliseringsslag gemaakt. Omdat we natuurlijk als poppodium ook onze broek moeten ophouden. Ja, corona was natuurlijk een moeilijke tijd. Maar het feit dat we er nog zijn, zegt wel dat we op een goede manier het poppodium exporteren. En dat we, laten we zeggen, een behoefte vervullen hier in deze regio. En de belangrijkste is dat we onderdeel zijn van de popketen die we hier in Parkstad Popstad hebben. Een popketen, je begint in een kroeg te spelen, je kunt hier op het wat kleinere poppodium, 200 man capaciteit spelen. En vervolgens kun je doorgroeien naar de Nuur, naar de Limburgzaal of misschien uiteindelijk wel naar Pinkpop. En wellicht nog een andere leuke anekdote, Kensington heeft hier ooit in de bunker gespeeld. Ja, ik weet net voordat ze doorbraken. Dat was vlak voor hun doorbraak Ja. en er was hier stamp en stampvol. Ja. En niet veel later verkochten ze gewoon een paar keer Ziggo Dome uit. Precies. Ja, dus dat zijn wel de krenten uit de pop, denk ik. Ja. Je noemt Pinkpop al, ik zag onder een mooi bordje ophangen. Ja. Een Jan Smeets Award. Ja. Die wordt ieder jaar uitgereikt voor een initiatief in popmuziekwereld in Limburg. Mm-hmm. En de Oefenbunker heeft die prijs een keer gewonnen. De Oefenbunker heeft die prijs gewonnen. Ik ben nu even het jaar kwijt dat we die gewonnen hebben. Dat was onder andere ook de ondersteuning toen we het ook weer in een moeilijk jaar waren. Waar ook weer een sluiting dreigde te zijn, omdat men de subsidiekraan wilde dichtdraaien. Ook daar weer heel veel steun gehad, ook van Jan Smeets. Na het gemeentehuis inspraakronde gedaan. Jan Smeets stond er eigenlijk op hoge poten om ook zijn zegje te mogen doen, maar je moest het van tevoren aanmelden, dus dat ging niet. Maar de hele zaal was vol. Zelfs de zaal waar nu een televisie... Iedereen steunde ons, van Pop in Limburg, Jan Smeets, Pinkpop, bands, ouders van kinderen die hier muziek maken. Want inmiddels komt hier al de 3e generatie eigenlijk, van opa naar papa naar de zoon. Ja. En dat zorgt ervoor dat ook de jongeren hier steeds weer gestimuleerd worden om muziek te maken. En muziek maken is eigenlijk iets heel belangrijks in je sociale ontwikkeling als jong mens. Ja, en er is ook nog eens een klein beetje heilige grond, hè? Pinkpop gerelateerd. Dat repeteerden hier wel eens bands voordat ze op Pinkpop speelden. Living Colour is hier geweest. Living Colour is hier geweest. En Van Morrison, de grote Van Morrison. Met Candy Dulfer. Met Candy Dulfer, ja. En daar mocht ik stiekem nog foto's maken. Oké, muziekgeschiedenis hier. En er gaat nog veel muziekgeschiedenis gemaakt worden, denk ik. Dat ongetwijfeld. Oké, proficiat en nog veel plezier dit jaar en dit jubileumjaar. Maak er wat van. Dankjewel. When I go, don't you cry for me, 'cause in my Father's arms I'll be. Wounds this world that left my soul will be healed and I'll be whole. The sun, the moon will be replaced with the light of Jesus' face. I will not be ashamed, for my Maker knows my name. It don't matter where you bury me, I'll be home and I'll be free. It don't matter anywhere I lay, all my tears be washed away. Gold and silver blind the eye, the temporary
Come on, eat from the heaven store. Come on, drink and thirst no more. Weep not for me, my friend, when my time has come to end. For my life belongs to him who can raise the dead again. It don't matter where you bury me, and I'll be home and I'll be free. It don't matter anywhere I lay. All my tears be washed away. And all my tears be washed away. And all my tears be washed away. Robert, welkom terug. Ja, fijn dat ik terug mag komen. Ja, 2018, het eerste seizoen RTVP live sessies in de Cultuurhuis destijds nog. Was jij erbij? En nu zijn we 5 jaar later bijna alweer. En dan zit je hier weer en er is veel gebeurd in die tijd. Ja, Ja, op zich wel, ja, toch? ja je stond toen aan de vooravond van iets heel moois. Want je had toen een blues contest ging je doen en die heb je gewonnen toen. Ja, die moest ik nog gaan doen en die heb ik een jaar later heb ik het gewonnen. En toen ben ik naar Amerika vertrokken. Ja, naar Memphis. Naar Memphis, Ja. Je won de Dutch Blues Challenge en je won daar als prijs dat je op de International Blues Challenge mocht spelen. Precies. Ja, een heel avontuur is dat geweest. Dat is een heel avontuur en het is eigenlijk een beetje een soort songfestival voor bluesmuzikanten. Dat is wat het is, zeg maar. Ja. En daar zijn we tot de halve finale gekomen. Dus dat is op zich netjes. Ja. En het was een mooi avontuur, zeg maar. En toen kwamen we terug en toen hebben we 2 jaar niks kunnen doen. Ja. En nou zijn we weer, beginnen het allemaal weer een beetje te lopen. En Ja, lekker toch? Ja, fijn, ja. Toen speelde je alleen bij ons. Ja. En die Blues Challenge heb je ook alleen gedaan. Ja, heb ik ook alleen gedaan. En nu je hier weer bent, ben je met een trio. Ja. Robin Zalm op drum. Ja. En jouw zoon, Ruben, Ja, Ruben Duif op bas. op contrabas. Ja. Hoe is dat om met je zoon te spelen? Ja, dat is wel op zich iets moois om te doen. Soms ook wel redelijk frustrerend natuurlijk. Omdat ik, net zoals je net met de opnames merkte, zeg maar, ik heb een bepaalde vorm van perfectie van wat ik wil horen. En daar moet ik dan naartoe. En dat krijgt hij dan over zich heen. Maar we kunnen het goed vinden met z'n tweeën. Dus, ja. En, maar het is iets heel moois om te delen. En muziek maken met z'n tweeën. Weet je, ik bedoel, als we ons vervelen, dan zeggen we, kijken we elkaar aan en zeggen, zullen we maar wat muziek gaan maken? En dan, dus dat is heel tof. Want je hebt ook gespeeld met jouw jongste zoon Marijn. Die heeft een tijdje gedrumd ook bij jou. Ja, dat klopt. Ja, niet voor de vast. Dat was gewoon voor leuk in de keuken en op feestjes en verjaardagen, zeg maar. Ja. En, maar die heeft nou even andere bezigheden en dat is ook allemaal prima. Dat is ook goed. En we zien hem wel terugkomen als hij wilt. Ja. Dus, je begon als solo-artiest. Nu heb je dus een begeleidingsband, zo noem ik het dan maar eventjes. Ja. Is je muziek daarmee ook veranderd? Biedt dit ook weer andere mogelijkheden? Ja, het biedt me mogelijkheden dat ik zeg maar grotere podia's kan doen. Hè. Ik ben natuurlijk, als ik in mijn eentje ben, speel ik ook wel in theaters en zo. Maar als ik naar festivals toe wil of andere dingen, dan is het fijn als je een begeleidingsband hebt. Zodat je, die bewegingsvrijheid is groter om dingen te doen, zeg maar, muzikaal. Dus, en een trio is, dat heb ik nog nooit gedaan. Ik heb ook wel met een iets groter band nog gespeeld. Maar dat was allemaal in die tijd dat eigenlijk bijna niks kon. En nou, op het einde, dacht ik het laatst, heb ik me bedacht van, nou, weet je, met z'n drieën is eigenlijk heel tof. Dan heb ik heel veel vrijheid en dan kan ik alle kanten op. En dat is een beetje de bedoeling. Maar qua stijl ben ik niet veranderd in principe. Ja. Dit is wel min of meer nou een vaste bezetting, dit. Ja, kijk, ik ga nog steeds alleen. En als doe ook wel eens optreden alleen met de contrabassist. Dat doe ik ook. En ik maak er een variatie van en daardoor blijft het ook leuk, zeg maar. Dus, ja, maar het is heel flexibel. Dus je kunt boeken voor iets heel kleins, maar ook inderdaad voor een groot podium. Ja, precies. En dat is eigenlijk ook wat ik wil. En dan kan ik ook gewoon doen en laten wat ik wil.
Ja. Ja. Wat niet veranderd is het hart en de ziel wat je in je muziek steekt. Ik zag op je website staan, Music from the heart to heal and connect. Ja, dat klopt. En dat is gebeurd als ik in mijn eentje speel, gebeurt het vaker. Maar dat heeft ermee te maken dat ik hele kleine liedjes speel. En soms kom je dan heel dicht bij mensen in de buurt en dan lachen we. En dan soms wekt het verdriet op of zo. En dan is ook oké en dat mag. Dus, en eigenlijk wat ik wil is dat we samen allemaal naar buiten gaan op het einde van de avond. Dat we een goed gevoel hebben en dat we weer... we hebben genoeg ellende over ons heen gehad, dus laten we maar gewoon mooie tijden maken. Dus, dat staat voorop. Tussen je eerste sessie en deze zijn er ook 2 albums verschenen. 2019 een live album en in 1 of 22 een studioalbum. Ja, klopt. En nog een single vorig jaar. Ja. Dus mensen kunnen ook gewoon thuis van jou genieten tegenwoordig. Ja, dus het is leuk als ze luisteren via de digitale wereld of een plaat kopen, dat kan ook natuurlijk. Ja, heb je nog plannen in die richting voor komend jaar of de komende periode? Nou ja, en nu de komende tijd, binnenkort komt er een plaat uit en die zal dit jaar in 22 dus verschijnen. 23, sorry. En dus daar gaan we mee aan het werk en daar hoop ik dat er leuke dingen uit gaan komen. En dan gaan we een leuk podium spelen en dat is wat we willen doen. Ik hoop het ook voor je. Ja. En wie weet zitten we over 5 jaar hier weer met een derde RTVP live sessie. Dat is misschien een goed idee toch? Ja, oké. Hey, dankjewel. Dankjewel.